Hij had in het geheim een sterke zender, de valkenier, dat droeg hij als naam. Hij had reeds een grote bekendheid, zaterdags was hij op de band. De nieuwste platen kon men bij hem horen, de rapporten kwamen ver uit het land. Het ging goed tot het einde van september, daarna was het met de valkenier gedaan. Divisie Telecom, waarom moest dit gebeuren? De vleugels lang, dankzij de overheid. Valkenier uit de lucht, dat werd een droeve klucht, daar heeft men luisteraars mee. Valkenier uit de lucht, dat werd een droeve klucht, daar heeft men luisteraars mee. Divisie Telecom, waarom moest dit gebeuren? De vleugels lang, dankzij de overheid. Valkenier uit de lucht, dat werd een droeve klucht, daar heeft men luisteraars mee. Valkenier uit de lucht, dat werd een droeve klucht, daar heeft men luisteraars mee. Daar heeft men luisteraars mee.